De 600 inwoners van het dwallingdorp Haskerdijken en Nijbregen beleven jou het neffens dwarsbelang een tiege teleurstellende dag. Ze jaren aast net bij de fusiegemeente de Friese Meren, maar bij Heerenveen. Wij hebben al jaren de maatje met Heerenveen. En ja, die hebben dus een bepaalde manier van werken wat u gewoon net onstiet. En we hebben volle meer argumenten natuurlijk, maar dat is wel een van de belangrijke redenen. Dat ze dus grut doggen, terwijl ze eigenlijk iets wijzen moeten. Na je weekendwaasje is er een informatiegeerkomst in het dorp. Het verzet in het vaststelt zal grut wezen, is de verwachting. Er leidt al een actieplan klaar. Daar ben we ontuitziek in. We hebben al heel wat op papier, maar daar liet ik me eerst dan even over uit. En dan hebben we de plannen al in voor bekendmaken, dus dat doen we nog net. Wacht eerst even wat er hier zit. De rieren van de 3 fusiegemeenten Kasteloon, Lemsterloon en Gasteloon-Sleert zullen 1 april een definitief besluit nemen. Het zal pijnlijk wezen om dan afscheid te nemen van het dorpen, maar het kan het oors. Ik ken de gevoelens, die denk ik kan ik net vernemen, maar wij proberen wel op uw manier als gemeentebestuur dat u te lezen zoals het moet. Zij zitten in dit dorpen van het is dus beloofd, wij zullen bij Kasteloon blijven. Ja, ik weet inderdaad wel dat de uitspraken wel die binnen van dat we gaan voor ongedeeld. Maar nogmaals, tijdens het proces is bleken dat het net haalbaar is. Want de provincie wil deze grenscorrectie en de provincie had voor de minister een belangrijke stem bij de werindeling. Dat betekent dat na alle gedachten op 1 januari 2013 de gemeente de Friese Meren een feit wezen zal. Een gemeente met 1 stad, 50 dorpen, 51.000 inwoners, maar zonder Haskerdijken en Nijbregen.